De oude kwelder tussen Wierum en Nes krijgt langomlet een opknapbeurt. Rijkswaterstaat vervangt de oude voor een pad afbrutsen riesdammen van nijen. Het Boetendiks natuurgebied wordt heel iets lietser, doordat het stade gewoon afbrokkelt. Omwoners en natuurleefhavens zien des zwaar genoeg en hebben er botactie van vierd. We zijn al heel lang bezig om deze mooie kwelder te redden. En ineens is het wat gaan lopen en de Rijkswaterstaat die is omgedraaid in haar beleid eigenlijk. En heeft het ook heel enthousiast aangepakt. Het behoud van de kwelder is belangrijk om twee redenen. De kwelder is altijd verbonden geweest met het dorpje Wierum. Wierum zonder de kwelder is eigenlijk hetzelfde als Wierum zonder de kerk. Het tweede is natuurlijk natuur. Dit is een belangrijke plek voor vogels om te rusten als het hoog water is. Er werd ook veel gebroed door vogels. Maar de kwelder gaat elk jaar een meter af. Dus hij wordt eigenlijk te klein om hem voor vogels en voor de rest van de natuur in stand te houden. Rijkswaterstaat zal begin takken hier onder slag met de inrichting. De werkgroep hoopt dat de natuurorganisatie de kwelder onderhouden wil.